Om goed 11 gaat het verschrikkelijk mis op de oergong. De eerste van de riege auto's met Ben wordt vol rekken op het spoor. De trein is ongeveer 250 meter later tot stilstand gekomen. Nou, de auto, we kunnen met zekerheid zeggen dat in ieder geval 2 van de inzittenden zijn overleden. ProRail is nu op dit moment bezig om het spoor vrij te geven om de brand weer veilig te laten werken. En als er veilig gewerkt kan worden, kunnen de lichamen geborgen worden. Het ongeluk wordt sjoen door de boer en de ouders en Ben op de plaats. De boer heeft dat gelukkig meteen goed begeleid. Dus alle andere auto's die heeft hij aan de achterzijde van het erf trein uit laten rijden. Ja, om zo min mogelijk de andere kinderen te confronteren met dit vreselijke beeld. Ben ophellen van het plak van het ongeluk en hebben slachtoffer helpen om binnen krijgen. Dat geldt ook voor de machinist en andere inzittenden van de trein. Ja, er zaten 15 tot 20 mensen in de trein. Deze mensen hebben de keus gekregen van of met de bus of zelf te voet verder te gaan. Nou, sommige mensen waren bijna bij hun bestemming, andere mensen zijn met de bus verder gereden. Is slachtofferhulp aangeboden. En deze mensen hebben dus hun reis, de meeste mensen hebben hun reis verder voortgezet. De politie had de hele middag dwaande geweest met het onderzoek naar de tadracht van het ongeluk. Ook de onderzoeksraad voor de veiligheid had vanmiddag in Haaswest voor een eerste verkenning.